Well into the last century, there were also home cinemas. You found and still find them all over the world. With well-known film actors, or just with film lovers or collectors at their own homes. Now you will find many modern projectors, such as the Philips Kineton series in home cinemas, which found their way to home cinemas after the digital transition. The Hollands Polygoon Journal devoted an item to it in 1979. The man in the item had sent his wife on vacation and converted 2 rooms into a home cinema. See here the result, with what was shown at that time. Via de keuken komen ze binnen. De gasten die van tijd tot tijd gehoor geven aan de uitnodiging van een Haags echtpaar om een speciale séance bij te wonen. Het doet denken aan de eerste jaren van de televisie, toen dit soort bezoeken geregeld in Nederland werden afgelegd bij de vroege bezitters van een tv-toestel. Te meer omdat de stoelen zo keurig op een rij staan. De gastheer is duidelijk ingenomen met het bezoek en zijn echtgenote zorgt voor de koffie. In de kamer, die voorheen bestond uit 2 afzonderlijke slaapkamers, hangt een sfeer van verwachting. Nog even en dan gaat het gebeuren. Als iedereen zijn drankje heeft genoten, begeeft de nu 71-jarige heer des huizes zich naar een achter de kamer gelegen ruimte. En wij die hem mogen volgen, komen dan met hem in wat sedert tientallen jaren zijn grote hobbykamer is. Een geïmproviseerde filmcabine, waarin je je nauwelijks kunt keren, doordat 2 levensgrote bioscoopprojectoren er een plaats in hebben gekregen. Samen met versterkers, geluidsapparatuur en diaprojectoren. Het bezoek, u begrijpt het nu, is uitgenodigd voor een filmvoorstelling. En de operateur-eigenaar van de minibioscoop heeft er alles aan gedaan om zijn gasten de illusie van een echte bioscoop te geven. De bezoekers betalen geen entree, maar een bloemetje voor mevrouw wordt niet afgeslagen. We laten u nu meegenieten van de voorfilm van de vooroorlogse Nederlandse productie 3 weken Huisknecht. Met Paul Steenbergen in de hoofdrol. 3 weken Huisknecht. Duidelijk de hoofdrol van De Huisknecht. Voor de belichting, het camerawerk, de decors en montage waren het eveneens Hollanders die aan deze film hun medewerking verlenen.
Thank you.